File in Raad. Ja, daar ligt het al op, hè? Ja. Gebeurt ik net elke dag wel. Oh, hij is nou en ik de slachtermarathon, anders dat je niet meer zo veel, maar dit gebeurt net elke dag. Nee. Mooi dat het zak in. Ja. Vele handen maken licht werk. Dat, Een hele wachtrij hier, ja. De Duits bij, hè? Oh, jou doet dit ik net elke dag. Nee. Dit is even een hobbyjoerd. Vroeger had ik dit Muldingen. Oké. Ja. Vroeger had ik nog op een kraan zetten, maar nu weer een grotere kraan. Oké. Ja. Dus dan is dit een makkie. Nee, het is moeilijker krijgt. Ja. Komt het goed? Komt helemaal goed. Ja? Ja, zeker. Ja, we brengen een zoon in. Ja, dat moet een beetje omheen. En dan komt de Tempex op. En dan beton. Dus, Maar en giet het goed genoeg? Want er is een file buiten, hè? oh, daar had je dus uitgenomen. Ja, Ja? ja, ik heb mooi zijn, ja. Dit was een gymzaal en die was eigenlijk afgekeurd. De gemeente die wou er vanaf en we hadden er niks meer voor het dorp. En dat was eigenlijk wel heel zonde. Dus wij hebben een dorp gepeild van is er genoeg belangstelling om de gymzaal te houden. Nou, dat was het. Dus het is ook voor het dorp, maar het is ook door het dorp. Ja, we doen het met z'n allen. Ja. Bist je wel klaar? Ja, ik heb pauze. Alleenig. Nou, Sjoukes kan er ook niet. Het scheelt. Vrijwilligerswerk, hè? Hoe nou? Ik denk wel dat er een hoop binnen die nog hier net in de gamezaal was binnen, maar die je nou wel in te helpen. Ja, dat geldt ook voor ons. Dat geldt ook voor ons. Ja. Je bent ik net zo sportief. Nou, ik heb hier vroeger als bij wel gamed, hè, maar squallen, maar voor de rest kwam ik hier eigenlijk de laatste hier net. Nee. Dan steed ik liever op de tennisbaan. Dus. Ja, zie, de meeste mensen hebben wel kinderen of kleinkinderen die hier natuurlijk wel sporten. Hè? Het ging jou net goed genoeg? Een kraantje? Nee. Ik moet geen filevorming gaan hoor. Nee. Het werkje. Ja, toch wat nou. Je gaat me even loslaten in het bejaardenhuis.